Ja, alle wereldleiders hebben vandaag in Londen vergaderd over een antwoord op de wereldcrisis. Aan het eind van de middag maakte Gordon Brown de resultaten bekend. Hebben de leiders de oplossing gevonden? Komt het weer goed met onze banken en de banen? Daarover praat ik met experts Willem Middelkoop en Matthijs Bouwman. Beide welkom. Laten we eerst maar even kijken naar het allerlaatste nieuws. De internationale financiële toezichthouder FSF krijgt meer zeggenschap. Zo gaat hij toezicht houden op investeringsfondsen die met geleend geld grote risico's aangaan. Belastingparadijzen zoals Liechtenstein moeten meer opening van zaken geven. Maar de G20-landen vinden het minstens zo belangrijk dat de economie weer op gang komt. Protectionisme is uit den boze dus. Het Internationaal Monetair Fonds krijgt 3 keer zoveel geld om landen te helpen die bankroet dreigen te gaan. Ja, wie mag ik de beurt geven? Wat is een eerste reactie? Matthijs. Nou ja, het is een hele dappere poging om de sfeer er een beetje goed in te houden in de wereld. En dat is misschien ook wel gelukt. De beurzen gaan ook hard omhoog vandaag. Die maakt een sprongetje van plezier. Ja, maar je zegt een dappere poging. Wat we nodig hebben is echt een maatregel die hout snijdt. Er zit heel veel geld in. Ze gaan heel veel geld bijdrukken en dat aan het IMF geven. En dan kunnen dat weer aan arme landen geven die problemen krijgen. Dus er zit wel wat in. Meer dan de vorige keer. Maar wat ze niet doen is echt het bankenprobleem aanpakken. Mm-hmm. Willem, ben je nog somberder? Nou ja, we zijn in deze crisis gekomen. Het heet ook kredietcrisis. Omdat we te veel krediet hebben gecreëerd. En hoe gaan we het oplossen? Door nog meer krediet te creëren. Dat is meteen het bewijs. Dit gaat niet helpen. Het is alleen maar de vlucht naar voren, pap aan nat houden. Maar waar ik het meest over opwind, waar ik echt boos over ben, de mannen die deze ellende hebben veroorzaakt, Gordon Brown, was jarenlang minister van Financiën in Engeland, net zo schuldig als Alan Greenspan, die mensen hebben ons in deze problemen gebracht. En we vragen hen vervolgens om deze problemen voor ons op te lossen. Deze mensen moeten eerst verdwijnen. Dan moeten de mensen komen met wel kennis van zaken. En waarom hebben we weer deze halfbakken maatregelen? Omdat dus de mensen die het hebben veroorzaakt over zichzelf niet moeten gaan oordelen. Die kunnen niet zeggen hoe erg het is, want ze zijn er zelf voor verantwoordelijk geweest. Dus jij zegt eigenlijk de mensen die nu de macht hebben, die willen ons eigenlijk helemaal niet helpen? Nee, en dat is in Den Haag precies hetzelfde. In Den Haag, ik heb... Dat gaat te ver. Ze willen ons wel. Nee. Nou ja. In Den Haag, ik heb gediscussieerd met een hele slimme dame van de FNV. Ook de FNV speelt het spel mee. De FNV komt er niet uit om het volk te vertellen hoe ernstig dit is. En die lopen ook alles te sussen, zoals Jan-Peter Balken en het kabinet zit te sussen. En in feite, we doen niet wat er moet gebeuren. Wat je nu wel aan het doen bent, is weer de hele interessante filosofische schuldvraag. De schuldigen moeten we aangewezen worden. En dan kunnen we daar op hun lichamen trappelen het liefst. En dan voelen we ons lekker bij. Nee, er moeten mensen komen die er verstand van hebben om het op te lossen. Ja, ik geloof niet dat je per se buiten die wereld moet zijn geweest om nu de oplossingen te kunnen vinden. Ik vind Gordon Brown wel een beetje een blaaskaak. Want die heeft inderdaad zelf bedacht dat de financiële sector in Londen we beter niet al te veel konden reguleren. Want het moest allemaal light touch zijn. Mm-hmm. Nou, daar komt hij nou van terug. Ik vind het ook raar inderdaad dat nou net de man is die deze G20 mag leiden. Alleen ik vind het wel een zijdiscussie. De echte discussie is niet hoe we in de problemen zijn gekomen, maar gewoon wat we nu feitelijk moeten doen en welke harde noten we moeten kraken om eruit te komen. En het kan mij eigenlijk niet zoveel schelen of dat iemand is die eigenlijk ontslagen had moeten zijn, die dat doet, of iemand die... Maar is dan volgens jou, Martijn, het bijdrukken van geld de oplossing? Gaat het bijdrukken ons helpen? Nou, bijdrukken van geld klinkt altijd heel erg, hè? Want dat is dat geld uit niets creëren. Mm-hmm. Op dit moment is het heel handig, inderdaad. Op het moment dat de hoeveelheid geld waarmee de economie draait, dreigt te imploderen, dreigt te verdwijnen. Dat is misschien wel nodig. Misschien Willem gelijk dat uiteindelijk hebben we te veel geld, het moet naar minder. Alleen het gaat om het proces. Als je dat doet op een keiharde manier, ja, dan hebben we misschien wel gelijk en dat is misschien wel verantwoordelijk en calvinistisch, maar ja, we gaan er wel allemaal aan. Maar Matthijs, wij zijn het eens wat er moet gebeuren. Gewoon herkapitalisatie van de banken. Hebben ze het helemaal niet over. Ja, nee, herkapitalisatie van de banken. De banken moeten gewoon weer nieuwe reserves hebben. Er moet eigenlijk een nieuw fundament voor het financiële systeem Hoe komen. Hoe komen we daar? Dat is de kern. Dat moet ik al 6 maanden hier. Namelijk nationaliseren. Bijvoorbeeld, ja, of herkapitaliseren. Daar begint het wel mee. Kijk, het is, heb jij maar gelijk. We zijn het gewoon over eens. Het wordt gewoon niet genoemd. Maar jullie zitten hier als twee tekortgedane jongetjes in de studio van De Wereld Draait Door. Terwijl wij mochten niet in Londen komen. Een ondergemene zaak wordt gemaakt. Maar ik kan toch bijna niet geloven dat de waarheid hier aan tafel... We nodigen jullie uit op je gezag, geloof me meteen. We zijn het eens. Maar dat zou dus betekenen dat ze daar zo veel kaarten in de mouw hebben, laf zijn, bang zijn... dat ze de waarheid niet onder ogen. Er zijn een paar hele harde maatregelen te nemen om de banken echt weer op de rails te krijgen. Dat heeft de baas van het IMF heeft dat ook gezegd vandaag in de Financial Times. Heeft ook eerder op tv gezegd. Je kunt wel, ja, Strauss-Kahn, niet mijn vriend. Hij zegt veel domme dingen, maar dit was dan wel slim. Je kunt
wel heel enthousiast de wereldeconomie gaan zitten redden. Ja. En subsidies uit gaan delen en geld bijdrukken. En dat kun je allemaal doen, dus allemaal zinnig en nuttig. Alleen, het heeft geen enkele zin als je niet eerst de banken redt. En verstandig opmerken. Het vervelende is, de banken moet je redden door juist weer, daar gaan we weer, degene die de potje van hebben gemaakt. De honden die het ons zo moeilijk maakt, die moet je dan weer geld gaan geven. Die moet je weer helpen, die moet je overeind houden. Ga je dus niet een industrie helpen, je gaat niet werklozen helpen, je gaat de bankiers helpen. Nou, waarom ze dat nou niet doen vandaag, is omdat dat inderdaad politiek bijna niet voor dat verdragen wij. Nee, wij eenvoudige stervelingen verdragen die gedachten niet, omdat zij de oorzaak zijn van al het kwaad. Ze willen ook niet vertellen hoe ernstig het is, hè? Kijk, er is een systeem ingestort. Ik geef je even één minuut pure zintijd. Hoe ernstig is het dan? Er is een systeem ingestort. Dat is het westerse kapitalistische systeem. En waarom is het ingestort? Hoe kunnen we dat bewijzen? Omdat het hard is ingestort, dus Wall Street. Maar we doen alsof het systeem niet is ingestort. We proberen het kunstmatig overeind te houden. Maar dit is precies hetzelfde wat er in Rusland gebeurde in 1991. Stort er ook een systeem in. Alleen nu heeft de hele wereld er belang bij om ons te laten geloven dat het niet echt is ingestort. Dus we doen alsof het nog niet is ingestort. En zij kunnen dat natuurlijk niet zeggen. Ja, sorry jongens, het systeem is ingestort. Dan gaat het dus niet de goede kant op, volgens Middelkoop. Waar belanden we uit? Ik maak wel eens hersengymnastieken. Ik ben niet kundig, vandaar dat jullie vaak aan tafel zitten. Komen we uit bij de ruilhandel? Nee, ik vergelijk het wel eens met een terminale. Ik vergelijk het wel eens met een patiënt met een terminale ziekte. Als je die de keus geeft van, nou, we hebben helaas u weinig meer te bieden. U heeft misschien nog een paar maanden te leven. Maar we kunnen u hele zware medicijnen geven met mogelijk dodelijke bijwerking. Maar dan heeft u nog 3 tot 5 jaar. Dan kiest iedereen voor die laatste optie. Mm-hmm. Dat doen we dus ook in dit systeem. Het is de economische dood nu of over een aantal jaar. Ja. Mag ik ook nog een 10 seconden positivisme nog aan tafel? Want het is lente. Ik vind dit wel veel te negatief. Er staat in het handboek staat wel hoe je dit moet aanpakken. En er zijn oplossingen voor. En we kunnen dit als, niet per se de economen, want die maken er vaak een potje van. Maar met z'n allen kunnen we dit wel oplossen. Alleen zijn er wel hele rare oplossingen maar die pijn doen. Maar dan toch even, we zijn bij elkaar geweest. Dit was het uur u. Ja. Het is niet gebeurd, dat zeggen de commentatoren. Jullie zeggen het met z'n tweeën. Wat had er dan gewoon uit moeten komen? Wie is eigenlijk de spelbederver op dit moment? Ik denk dat de Amerikaanse politiek had moeten beginnen. Obama. Of Geithner, hè, zijn minister van Financiën. Dat zeg ik even, Obama. Ja, er is geen change. In het begin van, even, want dat zijn mensen die ons wel willen helpen. Er moet gewoon een paar dingen gebeuren. En het maakt me eigenlijk niet uit wie dat doet en waarom ze dat doen. Nee, maar dat ze de goede intenties hebben is wel fijn natuurlijk. Ze hebben vast de goede intenties. Alleen het is heel dapper voor een Amerikaan. En te dapper blijkbaar, zelfs voor deze dappere president. Om te zeggen, wat we moeten doen, is die banken eventjes nationaliseren. We pakken alle banken in. Alle aandeelhouders, sorry, we hebben pech. Obligatiehouders misschien ook. Iedereen zijn geld kwijt die gegokt heeft op die banken. Wij pakken die banken, want we gaan de economie redden. Die banken blijven bij de staat. We maken ze schoon. We geven ze heel veel geld. Maar dat is onze bank, dus je kan je eigen bank wel geld geven. Krijg je wel weer een keer terug. Op dat moment is dat gebeurd. Klaar, banken zijn schoon. Ze hebben het in Zweden gedaan in de jaren 90. Dan brengen we de banken weer naar Wall Street. Hebben we mooie nieuwe hoeveel banken jaar later zijn we dan? Dat kan in 3, 4 jaar gebeurd zijn. Wat klinkt dit eenvoudig, man? Ja, het kost heel veel geld. Want je moet banken en een heel bankstelsel in de wereld nationaliseren. Dat is nog nooit geprobeerd. Maar de bankiers willen dit niet. De bankiers, wie heeft Obama gefinancierd? Dat is ook geld van Wall Street. De bankiers willen dit niet. Maar ga je me nu vertellen dat de bankiers nog steeds macht hebben? Tuurlijk, alle macht. Alle macht? Yes. Dat kan ik me niet voorstellen. Nou, wat er gebeurd is, wie het geld heeft de macht. Ruiten worden ingegooid, maar het lijkt wel een Poolse landdag daar. Wie het geld heeft de macht. Maarten van der Weijden, stel een fatsoenlijke vraag. En dan wat jullie oplossing is, ik snap het niet helemaal, want van jullie nationalisatie, dan geeft toch juist die mensen, de overheden die dat veroorzaakt hebben, toch juist meer macht. Nee, maar kijk, het probleem is, je hebt een hele kapotte bank. Daar kun je steeds een beetje geld aan geven, zodat die net niet omvalt. Dat hebben ze in Japan gedaan. Maar de bank valt om, nou heb je een beetje geld. Valt die steeds net niet om, maar gaat ook niet uitlenen. Dus aan zo'n bank heb je niet zoveel. Dat doe je met ING ook. Dat is een zombiebank. En die loopt als een soort zombie loopt door de economie. Je hebt er niks aan, maar je leeft nog net. Nou, dat is waar we nu met het bankstelsel naartoe aan het gaan zijn. Elke keer krijgen ze net genoeg geld om niet kapot te gaan. Mag ik nog het alternatief is, banken afpakken, veel te veel geld geven. Kan jou wat schelen? Maar als je de banken afpakt, dan krijgt de overheid helemaal heel veel macht, toch? Ja, het wordt staatskapitalisme. Daar zitten de Amerikanen toch in. Mag ik nog één keer de vraag stellen? Ik bedoel, mijn apocalyptische toekomstbeeld. Stel dit, ze luisteren niet naar jullie. En daar lijkt het op. Dus het gaat van kwaad tot erger. Belanden we uiteindelijk bij ruilhandel? Nee, dat is het zou heel dom van ons zijn als we dat gaan doen. Want een hele onhandige manier van handelen. We zijn er 3 uur vanaf
in oktober, in september, oktober. De oud-minister van Financiën, de heer Paulsen, heeft bij een afscheidsinterview gezegd... er zijn drie momenten geweest waarop hij serieus heeft gedacht september, oktober... dat we de desintegratie van dit systeem, de complete eenstorting van die schuldenberg... niet meer konden voorkomen, niet in de hand konden houden. Ik sprak een topman van een groot bedrijf. Die zei, ik heb laatst een sessie gehad met belangrijke mensen in Den Haag. En ik wist niet wat ik hoorde, Willem. Het was bijna helemaal fout gegaan. Hadden we in de hele wereld ruilhandel gehad. Zo dicht zijn we erbij geweest in oktober. Dat wou ik toch maar even weten. Ja. De laatste vraag aan Willem. Je zit hier al een half jaar, Willem, met regelmaat aan tafel. Jij was ook de eerste echt onheilsprofeet die zei... dit is nog lang niet afgelopen. Tot nu toe heb je het gelijk gekregen. Ik vroeg altijd aan het eind, kunnen we rustig slapen? Nou, na deze G20-top begin ik me zorgen te maken. Matthijs. Nou, er is niks erger fout gegaan, maar ze hebben de boel niet gered. Maar ze hebben ook een paar leuke dingen bedacht, toch, voor de mensen. Een paar leuke dingen bedacht. Voor de mensen. Weer 1000 miljard. Ja, ze hebben geld bedacht om ontwikkelingslanden te redden. Dat mag ook wel gezegd worden. Dat geld wordt wel een beetje uit het niets gecreëerd. Maar het IMF krijgt weer alle macht om landen, ook onze eigen buurlanden in Oost-Europa, om die weer... net erbovenop te houden. Engeland moet gered worden binnenkort. Nou ja, die krijgt ook geld dan. Okay, dus dat is een goed jullie teken. Komen terug binnenkort. Ik hoor het aan alles. Ja. Dankjewel. Okay. Vanavond. De wereld draait door. Iedere werkdag 19:30 Nederland 3. Een keer bijwonen? Ga naar bijwonen.vara.nl.